Ja, natuurlijk is dat zoiets. Ja, dat is misschien wel. En waarom woont u dan? Goedemiddag dames en heren. Hartelijk welkom hier bij Galerie Pictura. Mijn naam is Roel van der Veen, de galeriehouder. Op 1 april 2010 krijg ik een mailtje van Max Kruijn vanuit Bangkok. Marijke Rijmakers, vroeger galeriehoudster van Galerie Marijke Rijmakers uit Grubbevorst, had aan Max Kruijn voorgesteld om met mij contact op te nemen. Zij had uiteindelijk zo'n 25 jaar zijn kunstwerken vanuit Grubbevorst in Nederland en omstreken vertegenwoordigd. En hier zijn we toch een beetje in deze regio, toch weer een beetje vertrouwd, Noord-Limburg. Ik denk altijd, als je een schilderij van Max in je huis hebt, dan kun je eigenlijk nooit depressief worden. Want er is altijd dat gevoel van dat er licht is, dat er iets moois gebeurt in je huiskamer. Dus ik zou het allemaal aanraden op een schilderij van Max. En u bent over uw winterdepressie heen. Zoals tegen Max zeggen.